Goeiedag en welkom bij een nieuwe aflevering van Q-Time. Ik praat vandaag met Diego Amerali en we gaan praten over de Convo's. Dit is een concept dat hij ongeveer een jaar geleden is gestart en gaandeweg de tijd steeds meer invulling aan heeft gegeven. Er zijn dus verschillende Convo's waarover we praten. Maar wat is een Convo nou precies en waarover Convo'en? De gasten en hij. Dat gaan we vandaag vragen in het gesprek van Q-Time vandaag aan Diego Amerali. What we need is a little Q-Time. Hi Diego, welkom erbij. Hi Odette, blij om hier te zijn. Ja, ik heb inderdaad al eerder met een van jouw gasten, of je protégés ook zomaar moeten noemen, heb ik een gesprekje gehad over een van jouw convo's. Maar laten we in het begin beginnen. Wat is een convo eigenlijk? Een convo is heel kort gezegd, het komt eigenlijk, als je het afleert van het Engels woord convo's, converseren, is het gewoon een conversatie. Maar we hebben eigenlijk een beetje woordspel meegedaan waarbij we de V en de F hebben gezet. Om eigenlijk een beetje dualiteit aan toe te voegen. De onderliggende gedachte is een conversatie, maar met een soort tegenstrijdigheid of foes, als in eigenlijk het controversiële dat een beetje belichten. En niet je normale conversatie, maar gewoon open. En ik zou niet zeggen provocatief, maar gewoon een beetje confronterend. Ja, prikkelend. Ja, prikkelend. Oké, en de convo's, die doe jij zelf? Want het zijn podcasts, hè? Dus het zijn eigenlijk opnames die er gebeuren van een gesprek tussen twee mensen. Om jullie terug te brengen naar het hele begin waar het allemaal is begonnen. Ja. Dat was in, ik denk, april 2020. Ja. Toen corona. Ja, eigenlijk de corona had alles. Ik was toen nog in Nieuw-Zeeland en we hadden daar volledige lockdown. Dus ik in mijn kamer had eigenlijk niets te doen. En ik zag een paar vrienden van me bepaalde dingen sharen. En ik zei, waarom praten we niet hierover? We recorden het en dan delen we het gewoon om onze gedachten, niet op papier, maar gewoon te recorden. En zodoende waren we daar met casual convo's. Het was gewoon een gezellig gesprek tussen twee, drie vrienden onderling over. Toentertijd was het de topic Bitcoin en centrale banken. Daarmee waren we gestart. En na twee keren gedaan hebben, vonden we het leuk. En toen zijn we gaan denken van, hey, het kan wat worden. We hebben een format aangebracht. Het podcast, de audio format is een beetje wat laagdrempeliger, dus zonder video. Later zijn we toch de video aan gaan toevoegen. We deden het toen ook in het Nederlands eerst. Maar naarmate we eigenlijk episodes releaseden over bepaalde topics, kreeg ik ook reacties van mijn internationale vrienden van, hey, die topics zijn er interessant, maar ze begonnen te luisteren en ze hoorden ons plotseling in het Nederlands praten. En dus ze vroegen van, hey, maar we want to know what more about us? Ja. Yeah. Toen zijn we dan geswitcht naar het Engels. En eigenlijk pas toen ik terug was, we deden sporadische opnames. Eens elke twee weken deden ook een paar interviews. Maar toen ik terug was in Suriname in december, toen contacte Jean-Luc me ook van hij had ook zijn eigen podcast. En omdat we beide in de entrepreneurship business space ook zijn, wilde hij ook die topics coveren. En toen ben ik met hem eigenlijk een ander format gaan doen, waar we het ook live doen. Dus zo zijn de verschillende convo's, social convo's, capital convo's, casual convo's, dat was de originele, en creative convo's gestart. Ja, dus jullie hebben nu vier poten, zeg maar. Capital, creative, social en casual. Casual, ja. Maar eigenlijk de reguliere zijn nu die echt op een bepaalde schema worden gereleased zijn social en capital. Social is elke week live en capital is om de twee weken. Creative convo's zijn we eigenlijk nog aan het experimenteren met een nieuw format. Hoe dat het best aan te pakken. En casual convo's, dat was het originele, die was eigenlijk later veranderde Capital Convo's, maar die hou ik toch als een soort Genesis-project om eventueel terug te gaan van, hey, laten we een
casual kan voldoen. Dat, ja, we weten nog niet wanneer, maar het is er nog. Oké, maar dit wil zeggen, jouw initiatief van 1,5 jaar geleden heeft zo'n vlucht genomen dat je eigenlijk nu al op 4 sporen bezig bent. Ja. Wat about je tijd? Ja. Wat about je tijdsindeling? Want eerst was het een gewoon gezellige. Ik keek in mijn kamer rond en ik kan toch nergens naartoe, dus ik doe iets. Maar ik kan me bijna voorstellen dat 4 convo's op een eigen tijdslimiet allemaal naast elkaar in stand houden best wel wat vergt. Het vergt best wat, maar aan de andere kant, ik heb het zo aangepakt. Het is eigenlijk is een extensie van mijn persoonlijke interesses. Ik ben geïnteresseerd in de creative space, fotografie, video, design. Ik ben geïnteresseerd in de financial wereld, investeren, et cetera. Dus het was een manier van mij om 1 eigenlijk research te doen. Mensen interviewen, te netwerken. Dus het is eigenlijk gewoon een extensie van wat ik al deed. Maar nu met een beetje een structuur en format. Het vergt wat meer werk om het dan ook nog wat postproductie te doen en distributie. Maar dat 60 tot 80% zou ik al doen in een andere vorm dan ook. Oké, ja, wel interessant. Wat vind jij van de ontwikkeling die jouw initiatief heeft doorgemaakt in de afgelopen 1,5 jaar? Persoonlijk vind ik het heel positief eigenlijk. Ik krijg wel vaker te horen van mensen van leuke episode met die gast of leuke topic. Ik had er nooit zo over nagedacht. Dus die feedback hoor ik wel. Maar het was nooit mijn, of laten we zeggen, mijn initiële bedoeling was niet om het zo, of dat iets populairs te maken. Het was meer van een personal logboek, een personal archief van, het is daar. En nu je dat hoort, dan denk je wel iets verder van, gaan de mensen dit interessant vinden? Dus dan breng je het eigenlijk persoonlijk vlak en het publieke vlak, dan eigenlijk zoek je een overlap daarbij. Maar belangrijk voor mij is, zolang ik het interessant vind, en natuurlijk mijn co-host ook, het moet in dat vlak blijven. Want zo houden we het interessant. Want we gaan niet over iets praten waarbij we eigenlijk geen passie hebben. Baat bij hebben. Nee, ja. Oké, ik begrijp het. De reacties zijn, neem ik aan, goed, want anders zou je niet nog steeds doorgaan. Je hebt het net ook even over de reacties gehad. Ja, best positief. En ik denk, jullie hebben daar ook ervan gehoord. Anders hadden jullie Devin in het verleden ook niet uitgenodigd en nu mee. Dus hoe is het bij jullie ontvangen? In principe, ik vond het interessant omdat ik helemaal niet wist dat het er was. Dat was 1, dus ik was heel verrast, aangenaam verrast. 2, vond ik het heel erg interessant omdat hij ook al sprak over de creative convo's die niet eigenlijk alleen in Suriname worden beluisterd en uitgezonden, maar ook daarbuiten. En ik vond dat zo'n eye-opener dat eigenlijk jonge mensen op een hele laagdrempelige manier eigenlijk de hele wereld kunnen bereiken vanuit hun kamer, met hun creativiteit. Dus ik vond het ingenieus. Daarom heb ik ook inderdaad toen gekozen om het onderwerp te doen. De digitale wereld staat natuurlijk niet stil en jullie hebben het in jullie vingers, om het maar zo te zeggen, de jongere generatie. Dus ik vond het very interesting. Ik heb dus niet van, wauw, ongelooflijk dat dit op deze manier kan. En wat ik ook interessant vond, laat me dat direct erbij zeggen, is dat ik het wel opmerkelijk vond, omdat er altijd een bepaalde beeldvorming is voor jongeren. Toch, dat ze niet geïnteresseerd zijn in die lange verhalen en dat je in principe bij hun niet meer dat blabla verhaal moet komen. Maar als je dan inderdaad toch wel die doelgroep binnenkrijgt, die langer dan 5 minuten een attention span heeft om inderdaad een convo te volgen en daar ook in te engageren. En dat vond ik eigenlijk best bijzonder. Want ik denk van, weet je, ja, die beeldvorming van die jongeren moet veranderen, want ze doen het wel. En ze zijn op zoek. Dus dat vond ik het meest interessante. Want ze zijn op zoek naar platformen, ze zijn op zoek naar informatie, ze zijn op zoek, want die informatie staat natuurlijk allemaal op Google en het zal wel op YouTube, maar je zoekt ook naar een Surinaamse vertaling van het verhaal. Hoe wordt het relevant voor hun in hun eigen omgeving, met onze eigen obstakels die we hier hebben. En zeker ook best gedurfd, omdat aan de ene kant wel, heb je dus deze generatie die opgroeit met Engels praten, dus dat het eigenlijk wat makkelijker is. Jullie warsen ook door talen, die 2 talen, alsof het niks is. Je weet toch, alsof het 1 taal is, maken we ervan hier in Suriname. Dus er waren een paar interessante aspecten
aan het totale plaatje zoals dat op mij als oudere generatie is overgekomen. Maar ik vind het wel interessant. Zijn er andere topics die jij nog zou willen toevoegen, behalve de vier die je nu hebt aangekaart? Op korte termijn niet, maar ik ben wel, of we zijn wel open voor om eigenlijk een convo-platform voor anderen te bieden die eigenlijk ook in de space wat willen proberen. Als er andere creators zijn of podcasters en eigenlijk niet weten hoe te beginnen qua productiedistributie, willen we wel het platform bieden om eigenlijk een kickstart, om eigenlijk deel te zijn van het ecosysteem. Want ja, we hebben nu eigenlijk alleen maar eigen producties, maar als we het kunnen uitgroeien tot het ecosysteem van creators waar je elkaar ondersteunt, is dat ook meegenomen. En dan kan je eigenlijk, zoals je zei, vanuit hier Suriname een powerhouse worden om eigenlijk ook zulke diensten, los van producties te doen, maar een diensten te bieden voor anderen in het buitenland. En je gaf het al aan, het was voor ons eigenlijk ook een cheat code om te interacten met mensen in het buitenland. We zijn met Engels gebleven, omdat dat ook makkelijker maakte, want Engels is natuurlijk wereldtaal, zo te zeggen. Helaas spreek ik geen Spaans, maar er is een hele grote opportunity voor Spaans sprekende. En we hebben in Suriname ook Spaans sprekende mensen, maar als je naar die markten kijkt, Chinees, et cetera, dat is er ook. En als je vanuit hier een soort headquarters kan hebben, is dat een andere manier van eigenlijk, als je kijkt naar een grotere economie, een dienstensector, los van de IT, maar ook een mediaproductie hier kan hebben. Dus al die facetten van creator tot economie tot eigenlijk werk creëren of werk genereren voor mensen in het buitenland, zou je middels zo'n platform kunnen doen. Ja, zeker weten. Maar je hebt daarmee eigenlijk mijn volgende vraag al beantwoord. Wat wil je in de toekomst verder hiermee gaan doen? Got it. Check. Je hebt het al gezegd. Dat is wel heel erg interessant. Maar ik kan wel nog minimaal 3 topics voor je verzinnen die ik wel leuk zou vinden om ook inderdaad in de convo's te gooien. Maar daar zullen we off-camera over praten. Okay. Waar kunnen de mensen de convo's nu terugvinden? Want ik neem aan dat ze ook al vastgelegd zijn als je terug zou willen luisteren naar de oude editie, dat het ook nog kan. Klopt. Ja, alle convo's zijn te vinden op de website. En dat is convo's.com, convoes.com, dus met de F, convo's, convo's.com. Ze zijn gecategoriseerd per serie ook, of per show. Dus je kan de tabs even bekijken. Maar daarnaast, als je nu rechtstreeks op de website gaat, je kan altijd op Apple Podcasts, Spotify, etc. ook searchen naar Convo's Podcast en gewoon subscriben. Dus als er een nieuwe episode is, krijg je dan de notification of je ziet het dan in de lijst van je desbetreffende podcast listening app. Dus eigenlijk alle platformen. Ja, duidelijk. Ja, heel erg duidelijk. Je hebt hem inderdaad een heel goed ingebed dat je overal stevig staat en te bereiken bent. Diego, ik wil je alvast feliciteren. 1,5 jaar. Ik weet, ik wil bijna vragen, is dit je core geworden nu? Want ik zou niet zeggen dat het mijn core is nu, maar het is een extensie van mijn core. En mijn core is eigenlijk creative exploration. Dus zij het audio, video, foto's. Eigenlijk met de eigenlijk media in het algemeen. En om eigenlijk een boodschap of een verhaal te kunnen vertellen in op een interessante manier eigenlijk dat interessant is voor mij. Dus dat is dan de core. Ja, fantastisch. Heel erg veel succes ermee. We kijken er naar uit. Keep us posted. Will do. Thank you. Thank you. Is goed. Dankjewel, Diego. Dat was dus het gesprek met Diego Amerali over zijn Convo's. Check de website, CONFOES. Vanuit Suriname wordt er dus een platform geboden aan iedereen om te sharen met de rest van de wereld. Prachtig initiatief en we kijken natuurlijk uit naar de vervolgacties van Convo's.com. Dank u wel voor het hebben willen kijken naar deze aflevering van Q-Time en tot de volgende keer. Goeiedag.